wordt weer niet gealarmeerd. Nu zelfs middelbrandburen. Wel frustrerend op deze manier. De stemming van morgen ver beneden nulpunt hoor. Grote frustratie bij de brandwacht van Kalm. Al willen ze dat Joert net voor de camera zitten. Het verhaal begint nadat ze 19 net oppiept worden van het blussen van de brand in de moenen van Boeren. Als eerste komt Griepzerk in actie. Dat is nog logisch, vinden ze in Kalm, want Griepzerk leidt het dichtst bij Boeren. Maar na de melding middelbrand kan de brandwacht van Zoutkamp uitdrukken. En dat stekt, want de Kalmer ploeg ieder lieke gauw wezen kan. Misschien nog wel gauwer. Fries brandwachtcommandant Johan Pasma houdt hem wat op de vlakte. Ik denk net dat we een discussie hebben over het feit dat de snelste brandweerauto ter plaatse komt. Juist. En als je naar die brand in Boeren zorgt, dan is het ook logisch dat het geen is. Dan is het logisch dat Zoutkamp komt en net Kalm. Nou ja, we gaan al eerder, want er is al eerder wat opspoor geweest. Toen hebben we een aantal dingen uitzocht. We gaan het ook uitlijnen. En ik hier voor je dat mensen denken dat de zaken net in de orde binnen. Wat ze gewoon melden, dan zie je het uit en dan koppelen we dat ik weer om. De frustraties erin al zoekt de start van de nieuwe Noordelijke Meldkamer, november verliezen hier. Want er is nog geen Frieske, Grenslander of Drentse meldkamer meer. Dus kan het vooral in provinciaal grensgebied voorkomen dat de Grenster of Drentse brandwacht vooraan krijgt. Dat had tot wat verschoning leidt. Al is het maar omdat we nog hier een meldkamer hebben, werd we sneller van boeten de provincie help krijgen kunnen. Dus dat is eigenlijk een heel groot voordeel. Maar dat had wel als nadeel dat de mensen denken, oh, wie bent een stuk van ons groengebied kwijt. Na aanleiding van de moenenbrand in Boeren is er morgen in Kalm een peteer tussen de burgemeester en de Kalmer brandwacht. De vrijwilligers eerst keer duidelijke afspraken aan hoe de te volgen werkwijze. Hoors houden ze er mogelijk mee op. Het had gewoon met de betrokkenheid van de mensen te maken. Ik snap wel, meestal ben bij de brandwacht vanuit het enthousiasme. Maar het is uiteindelijk wel een kwestie van wennen van wat er nou invierd is. Burgemeester Beelker wil voorlopig geen reactie aan het peteer met de brandwacht.